Een grote actiedij in de Zwargjoerd. Duizenden zwargmeiwerkers in de Frieske ziekenhuizen lijn het werk del. Verslagjouwer Hajo Bootsma stiet op het zuid bij een van de ziekenhuizen. Dit staakt wat bij Nijsmellingen in Drachten. Hajo, wat willen de meiwerkers in de Zwarg nou krijgt? Nou, dat is een heel scala aan eersken die ze hebben. Maar een van de belangrijkste is toch wel vermindering van de werkdruk. En zelfs een hoger salaris. Nou, het wie wordt een grote landelijke actiedag. Er wie een manifestatie in Utrecht. Er zijn tal van bussen in Friesland heen. Maar ook bij de ziekenhuizen zelfs wat actie viert. Bijgelijks bij ziekenhuis de jongenskans op het Jerevingen op ludieke wijze. Nou, met dit spel dan wil ik een heel iets beetje laten zien dat wij als verpleegkundigen vaak op meerdere plekken tegelijk moeten wezen. En wij staan soms letterlijk en figuurlijk in spagaat, zoals het kan zien. Het hele team geriatrie van de lipdub op de achtergrond. Waarom ga je hem keer zo van een lipdub? Wij hebben verkozen, wij willen op een ludieke en positieve manier aandacht vragen voor meer handen dan bed. Nachtzuster, wat moet ik zonder jou beginnen? Nachtzuster, ik ben van binnen. Ja, we zeggen het in het filmpje Jereveen. Dus let er op de morgen wie er een actiebijeenkomst in het ziekenhuis MCL in Jouwert. Wat barde daar? Nou, daar zie je de centrale hal. Meestal niet de Wolfswestra, weet dat het een hele grote hal is. Die zie je vol eigenlijk mooi. Ja, de meiwerkers die net aanreizigen via naar Utrecht daar, Hasseltoer, honderden mensen. Er wie een taspraken onder oren van het vakbond FNV, van een van de rier van bestuur van het MCL, maar ook van een verpleegkundige. En die hier wel een heel opvallend verhaal, want die hier altijd over het woordje even. Even dit. Even dat. Altijd moet er nog even wat dingen worden. Even wat gebeuren. En daarmee jouwt ze omdat die werkdruk toch wel heel hoog is. Met deze onregelmatige diensten, deze werkdruk en deze zware emotionele belasting voor dit salaris gaat niemand zomaar in de zorg werken. Werkdruk, wisselend ziekteverloop op de afdeling. Meesten komen thuis te zitten dat ze het mentale fysiek net volhouden kunnen. Dan heet het gewoon heeg, dan moet gewoon een goed CAO komen. Wij, de Raad van Bestuur, willen benadrukken dat het MCL het als werkgever belangrijk vindt dat onze medewerkers een goede CAO krijgen. Ik vind het actiecomité hier zeer goed bezig. We hebben er een positieve dag van gemaakt en zijn de patiënt niet uit de oog verloren. En dat ontroert me. Het is hoog tijd dat het een keer gebeurt. Ik vind dat ze echt ondergewaardeerd worden. Als je ziet hoe hard ze moeten werken en wat voor ellende ze allemaal te zien krijgen en meemaken. Er moeten zeker 15% bij, vind ik. Ja, duidelijke woorden van patiënten. Overal in Friesland, dus ook bij in Snits, waar het dus staakt. Maar daar hebben wij in Nijsmellingen, waar het dus op een ludieke wijze actie viert. Hoe zit dat? Nou ja, hier hebben ze zelfs actievierd. Ik zeg niet eens correct bussen overom komen uit Hilversum of uit Utrecht waai. Maar actievierders, maar hier hebben ze eigenlijk de kans ongrepen om de BHV-skills, dus de dingen die je weet maar bij BHV, om die weer eens even goed bij te spiekeren. Het is een beetje symbolisch, want het jouwt ik aan dat het eigenlijk in brons zit en dat er iets blust worden moet. En dat je dus eigenlijk nog een keer die het maar een snijdienst op een Trodewiekse dag om dit soort zaken bij te spiekeren. Zaken die het wel heel erg zakelijk binnen in de zorg en ik benam voor de veiligheid van patiënten. Nou, het actiecomité had je dus heel druk geweest. Daar is zo, Sandra Durokker, door bist de leider van het actiecomité. Ja. Hoe is het waarom op deze dag? Ja, ik ben zeer tevreden. Er zijn collega's van ons naar Utrecht geweest om namens ons daar te staan. En tevens hebben wij heel veel leuke ludieke acties gehad. Veel positieve feedback gekregen. We hebben tijd gehad om patiënten extra aandacht te geven. We hebben hulp van mantelzorgers gehad. Zij hebben ook even kunnen kijken, weet je, wat is de werkdruk? Wat betekent het nou voor ons als verpleegkundige, maar eigenlijk ook van de rest van het personeel? Ik denk dat je een punt goed binnenkwam is. Ik bij de directies van de ziekenhuizen, bij de ziekenhuisvereniging die dus de onderhandelingen tot? Uiteindelijk denk ik dat er het begin is gezet. En we zijn er nog lang niet, maar er zit wel beweging in. En ik hoop gewoon dat wij nu gehoord worden. Want er moet gewoon iets veranderen. Voor nu, maar ook voor de toekomst. Want Zagrut is eigenlijk het verschil. Net Jim zegt, wij willen graag 4% erbij hebben. Het bod luidt er net in, zo heel 4 onder. Je moet er wel bij elkaar komen kunnen. Je zou zeggen dat we bij elkaar moeten komen. En ik denk ook wel dat dat komt. Dat is iets aan de vakbonden en de NVZ. Maar daarbij vind ik nog steeds dat
er moet gewoon meer waardering komen. En niet alleen het geld, maar ook de secundaire arbeidsvoorwaarden. We moeten gewoon gehoord worden. En dat is niet alleen aan de NVZ en de vakbonden, maar ook zeker de politieke partijen spelen daar een rol bij. Tob is verpleegkundig op de spoedeisende hulp. Wat betekent die werkdruk voor jou persoonlijk? Persoonlijk zie ik dat vaak patiënten stagneren die met de ambu gebracht worden doordat de werkdruk op de afdelingen te hoog is. Daardoor kunnen wij onze patiënten niet kwijt. Dus dat is wel een probleem. Daardoor moeten patiënten uitwijken naar andere ziekenhuizen. Die liggen dan niet in het ziekenhuis waar ze bekend zijn. Voor de veiligheid en voor de zorg komt dat gewoon niet ten goede. Dat moet gewoon anders. En het probleem moet niet ontkend worden, maar erkend. Maar ja, ik kom je maar een structurele salarisoplossing. Je krijgt een hoger salaris, dan krijg je misschien mensen niet het weer onttrekkelijk vinden. Maar vier maar eens mensen die nou zo aan de slag kunnen. Is dat net een probleem? In sommige gevallen is dat ook een probleem. En ik denk daarbij dat er daarom gewoon goed naar gekeken moet worden. Ook qua opleidingen voor binnen het ziekenhuis. Er moet gewoon ruimte voor vrijgemaakt worden. En als het zo doorgaat, hebben wij gewoon in de toekomst een heel groot probleem. Sander Rocco, hartelijk dank. De ziekenhuisdirecties, de NVZ, de Nederlandse Vereniging van Ziekenhuizen, die is bij minister Bruins van Volksgezondheidswest om daar te praten over hoe het nou zit. En een verslag daarvan zou morgen komen matten. Het zou waar we het budgetten kunnen dat er misschien toch weer schot komt in de CAO-onderhandelings. En dat de partijen, want dat is wat minister Bruins heel graag wil, dat die weer aan tafel zitten gaan om te onderhandelen over een nieuwe CAO voor de zorg.